De mierskip verhuddert. De roep om zwiddere straffen klinkt heel iets hudder. Maar dan ben ik tjimbewegings. Liek als de opkomst van het hersteljocht. Verzoening in steed van verhilding. Maar een haatrol voor het slachtoffer. Ik ben tegen het hele idee van strafrecht. Vind ik een stomme reactie op misdaad. Ik ben voorstander van wedergoedmakingsrecht. Dus mensen hebben kwaad gedaan en dat moet goed gemaakt worden. Dat moet je niet afstraffen. Die dader moet het goed maken. Toen ik vroeg hoe hij dacht dat ik mij voelde, gaf hij ook eerlijk antwoord. Althans, dat denk ik. Nou, hij begreep dat ik me heel rot gevoeld heb. Dat leidt ons dat het een diefstal of ik neem maar wat is. Of iemand die het goed aantuigt is, ik neem wat. Dat leidt ons. Maar dit ken het. Nee, hier is geen herstel mogelijk. Absoluut niet. Vergeten doe ik het nooit, wat er met mijn broer is gebeurd. Nooit. Maar je kunt mensen wel vergeven. En ik denk dat je dan pas echt verder kunt met je leven. Hersteljocht waard ontwikkelen door de correct verstoorde criminoloog Herman Bianchi. Hij wie in het strafrecht en voor de emancipatie van het slachtoffer. De Amsterdamse Fries wennen in Lollum. Maar leerling van Bianchi, criminoloog en misdierjournalist Simon Fuik uit Haans, gingen we het paard weer om en sjoggen naar de Frieske roots van het Nederlandse hersteljocht. Een utopie of de nieuwe werkelijkheid? ...35 jaar na dato, nog wel ietsje langer zelfs. Dan gingen we hier naartoe. Gingen we hier tentamen doen bij professor Bianchi. Gouden tijden waren dat. Echt op de bakfiets. Dat moest ook van hem. Want na afloop wilde hij altijd een rondje maken hier. Dan zat hij hier zo blij in die bak. Dit was vrijheid. Dit was de vrijheid die hij zocht. Hoi, ik ben Simon Fuik. Ik wil heel graag even binnenkijken, want jaren geleden ben ik hier echt heel vaak geweest bij professor Bianchi. Toen hij hier nog woonde. Dat kan kloppen. Daar hebben wij het huis verkocht. Nou, mag ik heel even rondkijken? Of, ja, mooi man. Ik ben Janneke. Ik ben Simon. Hier in dit, op dit plekje hier in Lollum, midden op het platteland, daar gingen wij dan naartoe, hè? Helemaal vanuit Amsterdam. Ja. Kwamen we hier om hier met hem de echte wetenschap te bedrijven. Ja. En wat mooi, man. En het is nog net zo. Ja, wij echt... alles in naar orde staat litten. Want wij vinden het gewoon heel erg leuk om die nostalgie te vieren. Ik heb ook nog een orde truien van de profhekken en rennen. En dat vind ik gewoon heel erg leuk. Ja, fantastisch. Want ik ben de prof Bianchi ben ik heel erg dankbaar dat wij hier kennen. Jeetje mina, ja zeg. Mijn heer, na al die jaren. In 1964 al beschreef hij wat uiteindelijk het herstelrecht is geworden. De kern van het herstelrecht is natuurlijk dat het slachtoffer centraal wordt gesteld. Het is het slachtoffer die de basis in dat proces. Dit zijn de 2 boeken van Bianchi. Zijn eerste en eigenlijk zijn laatste. En hier was hij al veel radicaler. En hier was ook die strijd tegen dat strafrecht. Hier vlogen echt de klodder spuug af en toe door de kamer van woede. Want hij had zo'n weerzin daartegen. En hij wilde ons er maar van doordringen. Hij wilde gewoon zo graag duidelijk maken dat het huidige systeem in zijn ogen niet deugde. Een bias is een brevet van onvermogen voor een samenleving, vind ik. Maar dat herstelrecht, ja, dat wie sentiert ik vier vooruit. Want nou komt het pas in 2011, 2012 komt het in het wetboek van straffen. Maar het er wel meemaken. Het huis in Lollum wie een moetingsplak voor wetenschappers, kunstenaars, studenten en intellectuele vrienden. Hier waren discussies vierd, disputen uitvochten. Bianchi vond hier de vrijheid van denken, aan jaren 60, en waard een Fries onder de Friezen.
3 vrienden. En het enige familielid wat hij nog had. Zijn neef. Bob. En ja, dit zijn met name die laatste periode van zijn leven. Hij is uiteindelijk 91 geworden. Ja, hij had verder niet iemand... Dus dit is eigenlijk zijn familie. Ik weet nog wel dat hij een verhaal had dat hij toen hij hier kwam... dat de mensen uit de omgeving zeiden tegen... je moet maar eens bij die boer gaan kijken. Dat was een hele rijke boer hier in de buurt. En nou ja, hij was dus Amsterdammer en kwam bij die boer in de stal. Op een gegeven moment had hij alle moed verzameld om naartoe te gaan. Zei die boer, we hebben u aanschouwd, meneer, en u mag blijven. Dus ja, toen... Ja. Slachtoffer en dieder bij elkaar brengen. In theorie een prachtig idee. Maar de praktijk. Hoe makkelijk is het voor een slachtoffer om die stap te nemen? Jaap Poort waart het zien hoe vallen in zijn eigen videotheek in Grains. Nou, de winkel was leeg. En ik had de jongens helemaal niet binnen zien komen. En dan stonden ze bij mij achter een kast. En in één keer sprong een van de jongens naar voren. Bedreigde mij met een hamer voor mijn hoofd. Daarna gingen direct 2 jongens, die renden achter mij langs naar de kassa. Ze wisten ook precies waar hij stond. Ze ropten hem open. Klein geld viel allemaal op de grond. Groot geld namen ze mee. Was u bang? Nee, daar heb je geen tijd voor. Het gaat veel te snel. Een uur later worden de dierders pakt. Daarna heb ik het heel moeilijk gekregen. Direct niet de eerste dag. Maar, want dan waren we alleen maar blij. En nog eens blij. Maar 2 weken later begon het. Kreeg ik nachtmerries. En dat was heel erg. Ik kwam soms huilend van bed af. En hele gekke dingen. Daar heb ik te lang mee doorgelopen. Totdat mijn vrouw zegt, dat kan niet langer. Je moet hulp zoeken. Hallo Rena, hoe gaat het? Jaap zocht hulp en kwam er weer bovenop. Maar toen kwam er een brief van de dieder. Hij wou zijn spiet betjoegje nadat er zijn straf uitzitten hier. En dat was dus een hele zuivere zaak. Er speelde helemaal geen belang aan, behalve het psychologisch herstel, ontwikkeling van dit delict. Ik had de mevrouw van de reclassering, heb ik een gesprek mee gehad. Ook duidelijk gezegd dat ik geen excuus wil hebben voor de overval. En dat er naar mijn regels gehandeld werd. Dat heb ik met die mevrouw afgesproken. Wat waren uw regels? Ik zou de vragen stellen. Die verse vragen zou ik stellen. En dat gaf zij mij ook helemaal gelijk in. U wilde hem ook geen hand geven? Dat leek mij niet goed. Het leek mij niet goed om hem een hand te geven. Dat is iets dat... ja, dat wou ik dus niet. Toen ik vroeg hoe hij dacht dat ik mij voelde, gaf hij ook eerlijk antwoord. Althans, dat denk ik. Nou, hij begreep dat ik me heel rot gevoeld heb. Dat uitte hij ook. Ik was tevreden met het gesprek. Maar ik werd zelfs emotioneel nog te veel voor mij. Op wat voor manier? Ik begon te janken. Ja, ik weet dat het greep mij aan. En ik ben met een heel goed gevoel weggekomen. Bij afscheid hebben we elkaar een hand gegeven. Een gemeende hand, ja. De strijd voor het hersteljocht is 50 jaar later nog een dregen. Doch krijgt het stadig om meer poort onder groen. Hans Anker, verneemt strafadvocaat, is een van de loekers in het noorden van hersteljocht. Hij verdient het vertochten, maar zocht een groot algemeen belang van deze vorm van jocht. Er zijn een heleboel conflicten waarbij de mensen elkaar steeds weer tjin komen. Dat is als het buren zijn of mensen die wonen in een Lietse mierskip in een dorp. En die komen elkaar dan weer tjin in het dorpscafé of in de relationele sfeer of in de familie. En dan moet je het probleem structureel oplossen. En het strafrecht heeft dan geen enkele rol. Dat wordt helemaal oerskat, want uiteindelijk komt er nog meer escalatie terug als je het strafrecht inzet. En dan kun je volle beter zeggen, ik hel je de angel eruit. In een zaak die ik hier tussen buren... en dan heb ik 4 keer een toevoeging tot kosteloos procederen krijgen van de staat. Ja, dat moet de meeste keer betalen. De eerste keer voor belediging, de 2e keer voor bedreiging... de 3e keer voor mishandeling en de 4e keer voor vernieling.
En dat giet dus maar terug. Dat kost de gemeenschap alle jaar geld. En als je dat in één keer oplossen, nou, dan zul je aan één casus al wat voor effect dat heeft. Hier is de Bianchi Herstelrechtsstichting gevestigd. Maar op 2 hoog daar, er is ook een heel klein museumpje ingericht ter nagedachtenis van hem. Daar is ook Ginus Geersing, de voorzitter van de stichting, maar ook een beetje de bewaker van het gedachtegoed van Bianchi. Het is een wetenschappelijke, intellectuele vriend. Hallo, Simon. Hey. Welkom. Kom binnen. Dag Ginus. Leuk om jullie te zien. Mooi. Zullen we even naar boven gaan? Mooi hoor. Lekker even aan de babbel. Nou, een tijdje geleden dat we elkaar gezien hebben. Nou, een jaar of 3? Ja. Als het geweld begint, hoort het recht op. De lijfspreuk van professor Bianchi. Dat was zijn lijfspreuk in Friesland. Hij heeft dus geprobeerd om het Friese en zijn eigenzinnige gedachtegangen over het strafrecht, later omgebouwd door het herstelrecht, om dat vorm te geven. En dat bord dat spreekt hem echt aan. De Herstelstichting organiseert het verskate zaken om Bianchi's gedachtegoed op de kaart te houden. Dit is eigenlijk zijn hoekje met al zijn geestelijke bagage. Hij heeft heel veel geschreven en heel veel. Er is ook veel over hem geschreven, uiteraard. Dat hebben we bewaard. Hier heb je hem op de foto. En een aantal reliquieën die hij om zich heen had. Want hij hield natuurlijk wel veel van Griekse en Latijnse literatuur. Dat zie je hier een beetje aan de bekende kop uit Friesland, Homerus en allerlei andere dingen. En hij had altijd een paar teksten die bij hem altijd bovenaan bleven staan. Dit is bijvoorbeeld een tekst van Henriette Roland Holst. Zachte kracht zullen het zeker winnen aan het eind. En als dader en slachtoffer het met elkaar eens waren over een vergelijk, nou, dan moest je dat ook zo afzegen en dan was het prima. De zachte krachten zullen winnen. Mooi zijn. Maar als de woen diep binnen en het herstel bij jezelf al hier lang dwort, en je moet een lipje met de meest gruwelijke informatie over de deur van een dierbere, hoe mat dat dan? Dat hij daarna in weerloze toestand geboeid en getaped mishandelingen heeft moeten ondergaan om vervolgens na een fatale messteek langzaam dood te gaan door verstikking en bloedverlies, is een situatie die met geen pen te beschrijven is. Zijn met het leven van mijn broer op een gruwelijke manier genomen. En die beelden die staan, wat ik me bij voor kan stellen, nog heel goed voor de ogen. En ja, dat zal ik ze in ieder geval nog heel lang kwalijk blijven nemen. En ja, dat moet slijten. Peter Ooms oerkamet. Zijn broer Marinus werd in 2006 vermoord. Zij hij letter ging hij de confrontatie aan met de dieder. Confronterend, veel huilen, veel emotie van hun kant. Maar Wilke en ik zijn er snel overheen gestapt en hebben gezegd van, wij willen het niet meer over het misdrijf hebben. We willen geen tranen meer zien. Wat gaan jullie met je leven doen? Want dat is belangrijk voor de rest van de maatschappij. Vergeten doe ik het nooit wat er met mijn broer is gebeurd. Nooit. Maar je kunt mensen wel vergeven. En ik denk dat je dan pas echt verder kunt met je leven. Mijn boodschap is eigenlijk van, als het in uw vermogen ligt om met mensen, met daders, met de dader van het misdrijf aan te praten gaan, en u heeft daar zelf enig gevoel van, doe dat. Want het gaat u zoveel meer brengen. Herstel kost het tijd. Hoe dieper de woen, hoe dreger het is. Het slachtoffer bepaalt hoe en wanneer. Een proces moet heel goed begeleid worden. Reinoud Meinema is mediator. Ze bemiddelt ook in strafzaken. Inspireerde door haar werk in de Veensenis. Ik herinner mij nog precies die eerste dag dat ik je wie. Ik wie vers van de Sociale Academie. Ik wie een paar maanden op reis geweest en ik begon hier mijn eerste baan. En al die ideeën en idealen voor de reclassering, resocialisatie enzovoort. En ik wil je de eerste dag rondleid. Ik wie sowieso, er waren minder dan 4. Er waren op één hand te tellende vrouwen. En ik kwam de jongens thuis, ik alles jongen, alles cellen, de sfeer, het beklemmende toch echt, het gevoel van gevaar was die je krijgt, omdat mensen opsluiten worden achter de warm. Ik kwam jongens thuis en ik ga eerst zitten goed en te ontladen. Ik denk, maat ik hier werken binnen dit systeem. Dus die had een enorme impact op mij de eerste dag. Ik had nooit verwacht dat een gevangenis dus sites oproepen zoeken. Een bias is een brevet van onvermogen voor een samenleving, vind ik. Ik bedoel, waar is het een probleem? Er is een conflict. En dus separeert het. Het slachtoffer komt achter de officier van justitie.
En de dader komt achter de deur. Klaar, zo. Nou, en we stoppen een hele hoop geld in om dan die straf maar uit zitten te laten. En eten en drinken en wat werken en wat sporten en wat reïntegreren. Maar de werkelijke verbinding wordt net makkelijker. Wat het opleveren kan, is nou hebben we een dadergericht strafrechtproces. Als wij dus het herstelrecht meer plakjouwen, dan krijgen wij een hele woord proces. Maar dan gaan we zien van, hey, wat had dit betekend eigenlijk voor het slachtoffer? Wat binnen de wensen van een slachtoffer? Therapie, eigen bijdrage mogelijk die door de dader betellen worden kan. Het verhaal van het slachtoffer krijgt daardoor echt meer handen en voeten. Maar het jouwt de dader echt de mogelijkheid om echt oprecht te herstellen van een grens die hij oergien is. En ik denk dat wij, ja, als beschaafde samenleving is het eigenlijk best wel triest dat we nog steeds kiezen voor celstraffen, terwijl het de recidivecijfers enorm minder. En onderzoek had ik opleveren dat herstelbemiddeling ingezet wordt, krijgt minder recidive. Het kan heel goed werken, maar dan ben ik advocaat en die zeggen ja, dat is allemaal prachtig, maar dan komt er geen zitting en dan krijgen wij minder yield voor uw werk. Een recht is prachtig, maar je moet er dan ook een adequate vergoeding stellen. En dat moet dan van de kant van het ministerie komen. Maar de vorige minister van de Steur, daar hoefden we net volle van te verwachten. Want die hier de stekker er al uitlutsen op een gegeven moment. Het hele mediation-project. Dat is waar we omdraait? Dat is waar we omdraait. Maar het jouwt wel een beetje de sfeer aan. Het hersteljocht wie het libbeswerk van Bianchi. Onzien deer had hij ervoor pleiten. Hij wie vasthoudend. En daarmee misschien wel Friesker als de Friezen. Ja, boeiende, eigenzinnige man. Wat dat betreft zou je kunnen zeggen een beetje een eigenzinnige Fries. Hè, met vrije gedachtegangen. Niet iemand die in de mainstream, dus laten we zo op platgetreden paadjes liep. Hij zet je aan nadenken. Hij was een hele brede wetenschapper. Zijn collega's vonden dat niet altijd goed. Hij was een zeer belezen man, een omnivoor. Hij was meer een criminosoof, noemde ik hem, dan een criminoloog. Hij was ook heel filosofisch aangelegd. Hij ging altijd weer terug naar de basis. En waar komt dat straf nou vandaan? Dus hij ging echt weer heel terug naar van dingen die wij nu als vanzelfsprekend aannemen. Zo van, ja, natuurlijk moet niemand gestraft worden. Zegt hij erbij van, ja, waarom? Wat is de bedoeling? Waar dient dat toe? Dus conflictoplossing was belangrijker dan de strafoplegging. De strijd in het strafsysteem ontstierf voor Bianchi in de Tweede Wereldoorlog. Troch zijn eigen gevangenschap in kamp Amersfoort. Hij zat niet in het verzet, maar hij heeft wel verzetsdaden gedaan. Hij is daardoor opgepakt. Als jonge vent of zo. Dus is in Amersfoort, kamp Amersfoort neergezet. Ja, en daar heeft hij de meest vreselijke dingen in zijn belevingswereld, uiteraard kan ik me heel goed voorstellen, meegemaakt. Lijfelijke straffen en noem maar op. Njontje jong ziet hij in het kamp. Van augustus 1944 en oktober 1944. Oppakt terug de Duitsers. Ja, dit is de plek. Dit is de plek waar het allemaal is begonnen. Dit is de plek waar het gedachtegoed zich eigenlijk heeft gevormd. Hier was Herman Bianchi slachtoffer. En daarom is dat slachtofferschap zo verschrikkelijk belangrijk in zijn denken gebleven. Hi, Simon, welkom. Kamp Amersfoort was een van de 3 grote concentratiekampen in Nederland. Er hebben hier meer dan 35.000 Nederlanders gevangen gezeten. In erbarmelijke omstandigheden. Vele gevangenen hebben honger geleden. Ze werden vaak mishandeld, moesten zwaar werk verrichten. En alsof dat niet erg genoeg was, zijn er ook nog tienduizenden hier vandaan op transport gesteld naar Duitsland. En voor hen was Amersfoort slechts het begin van de ellende. Bianchi is hier in augustus 1944 terechtgekomen. Hij was een aantal maanden daarvoor gearresteerd. Op zijn papieren staat AV, dat wil zeggen dat hij voor arbeidsverweigering, dus werkweigering, is gearresteerd. En wat opvalt is dat hij al 4 dagen na zijn aankomst in het kamp ziek is geworden. De bedoeling was dat hij op transport zou worden gesteld. Op 19 september zou er een transport gaan naar Wieten in het Ruhrgebied. En daar waren steenkolenmijnen, dus daar zou hij heel hard hebben moeten werken.
Dat transport is uiteindelijk niet doorgegaan en dat is maar goed ook, want in zijn conditie, zo ziek als hij was, had hij dat ongetwijfeld niet overleefd. Je komt in zulke intimiderende omstandigheden, waar honger wordt geleden in een kamp als Amersfoort, waar beulen als Kotella gevangenen mishandelen en je bent 19 jaar en je bent ook nog eens doodziek. Dat heeft een enorme impact gehad op zijn leven, ongetwijfeld. Want hij heeft hier de dood in de ogen gekeken. Hij sprak er gewoon niet over. Ik denk dat het ook wel echt aangeeft hoe groot het trauma is geweest dat hij hier heeft opgelopen. I found most of it out after he died. Yeah. He didn't tell you about it, no, but you found out because. Well, I knew he'd always been in a concentration camp. I knew about that. Yeah. He talked about that, but he never wanted to go into any details about it. Yeah. It's a great detail. Confrontatie is de beste manier jet bij het herstel. In eerste instantie is het van even herstellen, even wat afstand creëren. Maar daarna is een onderdeel van het herstel altijd de confrontatie. Zonder een confrontatie kun je toch net herstellen, van welke delicten dan ook. Confrontatie, herstel. Van hoeker delict dan ik. Nevens Bianchi zou dat de ideale situatie wezen. Maar hoe is dat voor Bouke Vaatstra? De huid van Marianne, die in 1999 op bestachtige wijze verkrijfde en om het leven bracht is. 18 jaar. Je moet ermee leren leven. En als je ermee leren leven, dan kan je er direct mee omgaan. Maar het is wel zo natuurlijk. Je denkt eigenlijk altijd erom. Dag en nacht. Die gedachten zijn altijd bij jou. Alleen het wordt wel wat vrijer in de omgang. Dan denk ik echt weer van, ik ben de heid van. He? Van iemand die het op een verschrikkelijke manier vermoord is. En dan komt het al je weer boven. Dat dit gebeurt hoor, daar ben ik nog altijd de duivel door. En hoe ga je daarmee om? Ja, dat is moeilijk. Dat is heel moeilijk. Want het is net te griepen. Vaatstra is nog altijd op zoek naar antwoorden. Zou een confrontatie helpen? Ik wil met hem praten. Ik wil met hem praten in de gevangenis, absoluut. Ja, ik wil weten wat er gebeurd is. En dat moet hij me vertellen. Daarom, en ik wil hem in de eigen zien. Je wil hem in de eigen zien? Ja. Ik wil weten wat er achter die redenbaat zit. Waarom wil je dat weten? Ik vind het een vreselijke man. Ik wil met die man en daarom wil ik met hem praten. Wat denk je wat het met je doet? Nou, dat kan twee kanten op. Je kan heel minimaal wijzen wat er zegt. Maar het kan ook wijzen dat er aardig weer te praten. Ja, en dan lijkt het gevoel heroes als dat heel minimaal is. Waarom zou je dat een beter gevoel ja? Nou, dat jouw voor mij persoonlijk, voor de moord op zich, net een beter gevoel. Nee, absoluut niet. Nooit een keer. Maar dan weet ik, als het inderdaad zo is en dat ik denk, wat ik weet, dat er meer gebeurd is, als dat op papier staat. Dat hij zijn had. Maar zou het je een soort van rest aan? Nee, absoluut niet. Nee, nooit. Dat jouw me geen rest. Stel je voor je een gesprek met hem, ja. dat het dan toch oorswezen kan. Hè? Sluit je dat uit? Dat weet ik niet. Ik sluit niks uit. Ik weet het niet. Dat kan ik net van tevoren niet zeggen. Nee. Maar als je bij jezelf naar gaat? Ja, dat is heel anders. De vraag weer van als er een gesprek kwam, en na het gesprek. Wat ik nou denk, ik moet maar zeggen, dat ben mijn gedachten. Maar dat leidt dan misschien over. Maar ja, ik ken het van tevoren niet zeggen. Ja, dat leidt over dat het
Een diefstal of ik neem maar wat is. Of iemand die het goed aantuigt is, ik neem wat. Dat leidt oors. Maar dit kan het. Nee, hier is geen herstel mogelijk. Absoluut niet. Herstel is er niet. Het klinkt begrijpelijk en dat is het ik. Maar dochs had ik, Bouke Vaatstra, neffens Bianchi, rjocht op herstel. Bianchi wie ervan uitsjoegen dat het heel goed werkje kan. Bij lichtere misdrijven, maar ik bij het zwiere werk. Een collega van mij, een half collega, hij was ook advocaat in strafrecht en zo. En hij had een dochter en die was vermoord door een jongeman. En toen zijn twee zoons, die zeiden verschrikkelijk, we gaan die kerel doodslaan, we gaan hem doodmeppen. Iedereen was kapot van die moord, hè. En toen kwam hij naar me toe, wat moet ik nou doen? Ik zeg, nou, ik zou de dader op gaan zoeken. Een week later komt hij bij me, ja, ik heb hem opgezocht, maar hij wist niet wat hij zeggen moest en ik wist het ook niet wat ik zeggen moest. Ik zeg, nou, zou ik nog maar eens gaan. Toen is hij nog een keer gegaan. En toen vertelde hij me. Op een gegeven moment zaten we alle twee te huilen. Die dader, die had spijt en ik wilde het hem vergeven. Hè? Nou, dat is natuurlijk een bijna ideale oplossing van een verschrikkelijk conflict. Zo gaat er niet iedereen, maar dan geef ik altijd een voorbeeld. Het allermooiste zou zijn. En dat verzoening na een moord geen utopie is, bewijst de broer van Marine Zooms. Ja, vergeten doe ik het nooit, wat er met mijn broer is gebeurd. Nooit. Maar je kunt mensen wel vergeven. En ik denk dat je dan pas echt verder kunt met je leven. Ik denk dat verbroedering op de lange duur het overwint. Eind 2015 stoor Bianchi. Hij luidt begroeven in zijn geleefde Lollum. Dat het herstelrecht vormen waar. De professor leeft het net meer. Maar zijn gedachte wordt nog wel. Nou komt het pas in 2011, 2012 komt het in het wetboek van strafrecht. Maar hij had het nog wel meemaken. Maar in de geest van Bianchi wordt er inderdaad op dit moment aan werken. Zou Bianchi nou tevreden wezen over hoe het nou gaat? Ja, dat heeft hij in zijn laatste dagen gezegd. Hij vindt dat het de goede kant op gaat. Hij vindt dat de ontwikkeling op het gebied van herstelrecht door zijn toedoen en door ons toedoen, dat op de kaart staat, laat ik het zo maar zeggen. Zo is hij van deze aarde verdwenen, ja. Met dat idee. Ja, met dat idee, ja. De kern van het herstelrecht is natuurlijk dat het slachtoffer centraal wordt gesteld. Het is het slachtoffer die de basis in dat proces. En dat is van nature ook de partij geweest waar ik altijd het liefst voor opkom. Weet je? Het schrijven voor mensen die hun kind door moord zijn verloren. Ik bedoel, dat is natuurlijk wel waar het echt om gaat. En die mensen verdienen gewoon een veel betere en mooiere positie nog dan nu het geval is. Er is echt nog een wereld te winnen.